Haalbaarheidsstudie MFC Wansum. Inval in Venray. Het is vandaag 26 september. Dit is het Pelemaasjournaal. Dit jaar zijn er al 8 slachtoffers te betreuren op Overwegen. De helft van hiervan is rond de 18 jaar. Een flinke stijging ten opzichte van de afgelopen 3 jaar. Onoplettendheid, haast en gebruik van telefoons zijn vaak de oorzaken van fatale ongevallen. Om jongeren te waarschuwen voor de gevaren bij Overwegen start ProRail een campagne. Cijfers van de Stichting Wetenschappelijk Onderzoek Verkeersveiligheid laten zien dat 75% van de jongeren gebruik maakt van telefoons of mp3-spelers in het verkeer. Dit maakt de kans op ongevallen 40% groter. Ongevallen op Overwegen zijn in de meeste gevallen fataal. Een werkgroep van Stichting De Zandhoek heeft een haalbaarheidsstudie gedaan naar een multifunctioneel centrum in Wansum. Burgemeester en wethouders hebben ingestemd met dit rapport. Een aantal jaar geleden heeft de toenmalige gemeente Meerlo-Wansum al onderzoek gedaan naar mogelijkheden. Maar tot nu toe was er steeds voornamelijk gekeken rondom de Zandhoek, het gemeenschapshuis. Wat we nu eigenlijk doen is kijken in het kader van de gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Daar gaan een heleboel op de schop. Er zijn een heleboel kansen. Nou, en die kansen willen we niet voorbij laten gaan. En dan kijken we ook naar de mogelijkheden om eventueel op de nieuwe doorgaande weg, of de nieuwe weg daar, laat ik het zo zeggen, het nieuwe gebied bij de haven, of daar zo'n multifunctioneel centrum geplaatst kan worden. Maar er zijn een heleboel vraagtekens rondom dat centrum. De echte noodzaak voor het onderwijs is er niet. Maar nou ja, het gemeenschapshuis zou verplaatst kunnen worden. Misschien zouden we het toch met de school iets kunnen doen. De school in Gijssen gaat dicht. Bitterswijk speelt er nog een rol bij. Nou, misschien zijn er echt kansen. En het is ook voor de lange termijn, dus het zou pas in 2018 gaan gelden. Dus we gaan nu allemaal op een rijtje zetten en kijken wat de haalbaarheid daarvan is. Stichting De Zandhoek heeft het rapport opgesteld. Zij snapte dat een multifunctioneel centrum niet op zichzelf kon staan als alleen gemeenschapshuis. Daarom hebben zij verschillende partners betrokken in het onderzoek. Scholengemeenschap Dynamiek, we hebben Wonen Limburg en dan hebben we nog een commercieel gedeelte, dat is een project of fysiotherapie en een restaurant. Dus die combinatie samen, jong, oud, recreëren en binnensport proberen we in dit centrum samen te voegen. In de voorstudie naar de haalbaarheid is ook al gekeken naar een plaats waar het multifunctioneel centrum kan worden gebouwd. Aan de hand hiervan zijn 4 locatievarianten uitgewerkt. Nou, de locatie die wij gezocht hebben is op de kruispunten van de Molenbeek en de Verraadsseweg, waar in Wansum eigenlijk gevierendeeld wordt, om daar een combinatie te maken om al die elementen met elkaar te verbinden. En dat is eigenlijk dus aan de kant van de Broekberg, daar ter hoogte van de Gijzerseweg. Die locatie is uitgezocht, we hebben ook wat alternatieven uitgezocht. En met die verschillende alternatieven kwam deze keuze het beste eruit. Waarom deze? Omdat deze de verbinding geeft met sport, de verbinding dus met buitensport, de verbinding geeft met de haven, met het water en een verbinding geeft tussen die kwadranten van de Molenbeek en de Verraadsseweg. Plus dat de doorstroomprofiel van de Molenbeek daarbij het grootste kan blijven. Het lijkt een mooi plan voor Wansum om de leefbaarheid te vergroten. Er moet echter nog een hoop gebeuren voordat er daadwerkelijk een besluit kan worden genomen. En voordat er concrete stappen kunnen worden gemaakt, zal er nog een lange tijd verstrijken. We stellen nu voor om verdere uitdieping te doen, om te kijken ook wat het financieel vooral betekent. Want er gaat nog wat geld in om in zo'n plan. Daar gaan we de komende maanden op studeren. Misschien in de loop van het komend voorjaar dat daar wat meer duidelijkheid over is. Of we dan weer verdere stappen kunnen zetten. Want ik wil wel de verwachtingen een beetje temperen. Het is de bedoeling om dat eventueel vanaf 2018 dan, als het allemaal door zou gaan, te gaan realiseren. Dus er moet nog heel wat water door de Maas. Het rapport wordt donderdag 3 oktober officieel overhandigd aan wethouder Jan Donen en dorpsraadvoorzitter Jan Denen. Bij een grootschalige politieactie gisteren zijn er invallen gedaan in 11 panden in Rotterdam, Blijswijk, Berkel en Roderijs en Venray. Hierbij werden 9 personen aangehouden in de leeftijd van 28 tot 51 jaar. Zij worden verdacht van handel in verdovende middelen en witwassen van geld. Bij de doorzoekingen in de woningen zijn grote geldbedragen aangetroffen. In totaal ging het om ongeveer €300.000. Ook lagen er kilo's heroïne en cocaïne verspreid over de woningen. Er zijn 7 auto's in beslag genomen. Tot zover het Pelemaasjournaal.
Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het flink af. Morgen overdag blijft het droog en er zijn er brede opklaringen. In de loop van de middag wordt het ongeveer 18 graden. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot morgen.